We zijn hier vanavond bij het Bijlmer Parktheater, bij een van de voorrondes van het Amsterdams Kleinkunstfestival. We willen met het festival het genre kleinkunst verrijken, door ook stand-up comedians, spoken word artiesten, hip-hop artiesten toegang te geven tot het festival. En we gaan de wijk in om die talenten te scouten. Ik kom uit Amsterdam Zuidoost, geboren en getogen. Ik kom nu uit Eindhoven. Eindhoven. Ja, daar woon ik. Ik kom uit Rotterdam. Ik kom uit Utrecht. Ik woon hier, lekker 10 minuten ver weg, in de flats. Er doen dit jaar 60 artiesten mee, is echt een record. En daarvan gaan er 18 door naar de tweede ronde. En vanavond spelen ze allemaal 10 minuten voor jury en voor publiek. Mensen, goedenavond. Mijn naam is Lucinda Sedok. En vandaag ben ik jullie host, als je het zo mag noemen. Hier ben ik zelf mijn comedy carrière begonnen. Ja, joh. In totaal gaan er 18 door. En dan zijn er 9 over. En dan 6 over. En dan is er de halve finalistentour. Ik haat audities. Ja. Even kijken, nu 2 maanden geleden. Nee, nog niet eens. 2 maanden geleden afgestudeerd aan de Koningstheateracademie. Een beetje, ik heb vaker in het Bijlmer Park gestaan. Of verschillende theaters heb ik gestaan. Ik kom van de Koningstheateracademie. Heb daar de cabaretopleiding gedaan. Het is heel spannend voor deze artiesten. Sommigen hebben meer ervaring, sommigen minder ervaring. Maar iedereen mag aan het festival meedoen. En een goede vriend van mij die woont ook in Zuidoost en hij zei tegen mij, Ibrahim, je moet aan deze festival aanmelden. Je moet toch ergens beginnen, zeg maar. Ja, het is nu of nooit. Dit is ook het enige festival waar ik aan mee kon doen, dus ik dacht springen. Er wonen heel veel talenten in de wijken die wij niet kennen en zij kennen het AKF ook nog niet. In de Meervaart zijn we te gast geweest, in de Tolhuistuin, in Bellevue komen we. Wat deze avond hier bijzonder maakt is dat we talenten begeleiden op weg naar een succesvolle carrière. Ze krijgen coaching, een masterclassprogramma. En wij scouten hier de talenten om ze daarna mee te nemen in het festival. Kijk, tuurlijk wil je winnen, iedereen. Ik wil graag op het podium staan. Ik wil er gewoon plezier in hebben. Ik weet niet of ik eigenlijk grappig ben, maar ik dacht, ik wil dit doen. Gewoon iets anders van mezelf laten zien, een andere kleur. Dus het is een grote uitdaging op zich. Maar ik vind gewoon op het podium staan geweldig.